Even van de molen verloskundige naar Lubben. Alleen nog voor spoedgevallen giet verloskundige Eke van de Molen Joet voort. Verskate Frieske verloskundigen lissen namelijk haar werkzaamheden del. Zij ek verloskundig centrum naar Libben uit Kolm. Ze doggen mij met de landelijke staking van noodalarm geboortezorg. Mij als doel de politiek bereiken. Want die stemmen morgen in de Tweede Kamer over de bekostiging. Wie, hier, maar ook in heel Nederland, de meeste verloskundigen doen mij om de staking. Om rugberuut te gaan naar de Tweede Kamer. Omdat minister Kuipers besluiten wil om per 1 januari de integrale bekostiging in te gaan letten. Dat betekent dat aan de zwangeren net meer zelf kiezen kan wat ze onder zorg wil. Vrouwen die op het punt staan om te bevallen, worden net zien staan in de staking holpen. De minderwichtige handeling worden mooi oppakt. De standaard dingen als mails, bloed verwerken, uitslagen daarvan en spreekhoren en dat hebben we uitgesteld. Verloskundig Centrum Nijlibben viert al langere tijd actie. Ze verspreiden landelijke petities en schreeuwen geregeld brieven naar Den Haag. Ik ga ook al van collega Jet, omdat wij alle jaren brieven stuurd gaan naar de Tweede Kamer en mailtjes en dat soort dingen. Dat ze de Forum voor Democratie al bellen hier met een collega van mij van nou ja, wat speelt er en wat is er aan de hand. Dus we hopen dat het op die manier eigenlijk bij alle partijen naar binnen komt. En dat ze wel weten waarvoor ze morgen stemmen kunnen.